U heeft gelijk. Uw dochter, hoe is zij in Friesland terechtgekomen? Ja, een vriendje via internet, hè, via chatten. En toen had ze een afspraak gemaakt met hem. En wat vond u ervan? Ja. Ja, voor haar hartstikke leuk, maar wel een beetje eng. Maar het is een hele lieve jongen. Maar ja, ze had een paardje en dan trek ik ook mee naar Friesland, hè. Meer ruimte en zo. En, ik denk dat dat ook een beetje meespeelt. Niet meer gek van paarden, hè. Dus, Friesland heeft dat toch altijd wel een beetje getrokken? nou, volgens mij was ze helemaal niet uit lach. Nee. Maar, jawel, maar ja, ik denk gewoon met toeval. Of gewoon, het had ook Limburg kunnen wezen. Of, ik denk dat gewoon toeval ook is. Ja, het is gewoon toeval. Ja, en wat gaat u nu doen dit weekend in Friesland? Onze kleindochter is jarig, die wordt 4 jaar. En daarom gaan we daar naartoe. Eén nachtje dan en dan zijn we morgenavond later weer thuis. En de hele camper vol? De hele camper vol, ja. Overgrootmoeders erbij. Ja, mijn moeder en mijn schoonmoeder en onze Nicky, onze schoondochter Joyce. Uw dochter woont best wel ver weg, denk ik, of niet? Vindt u dat ook erg? Vind je dat ook erg? Nou, Ja, het is natuurlijk wel jammer dat zo'n end weg is. Vooral voor je kleindochter natuurlijk. Hè? Je bepaalde dingen mis je toch als een end weg wonen. we zien elkaar wel. Maar het is niet zo dat je een bakje koffie eventjes vlug gaat doen. Dat is een beetje erg ver weg, hè? De 2500 kilometer te rijden. Onze dochter woont, of onze zoon, die woont dichtbij. En dat is anders. Die zien elkaar gewoon iedere dag even. Dat is gewoon heel anders. Uw kleindochter, hoe oud wordt die? 4 jaar. Ja. En hoe vaak ziet u haar dan? Hetzelfde. Ook ja, best wel weinig eigenlijk in principe voor een kleindochter natuurlijk. Maar ja, dat is nou eenmaal zo. Zo is de situatie. Ja, want wanneer heeft u haar nu voor het laatst gezien? Een maand of 3 geleden. Ja, een maand of 3 geleden. Ja. Ja, en veranderen ze dan ook veel? Ziet u dat ook goed? Ja, dat zie je wel heel goed, ja. Ook dingen die ze kunnen doen in 1 keer en wat ze eerst niet konden. Ja. Wat vindt u van Friesland? Heeft u daar ook een band mee? Gaat u er ook wel eens heen gewoon op vakantie? Nou, nee, ja. Mijn enige van Friesland is weer schaatsen. Dat vind ik prachtig dan. Ja. Nee? En ja, wat ik ook mooi vind, is watersport hier. Dat is wel heel mooi. Ja. Dat vind je eigenlijk nergens, hè? Daar gaan we ook wel eens naartoe, ja. Met Patrice. Met Patrice dan, Met eten, ja, daar bij het restaurant en zo. Heb je daar ook zo heel mooi. kijken. En, Ja. Dat is wel